Friesland. Jongpraters bij René Koster. Omroep Friesland. Goejoen. Alle dagen nij. Ja, dat zong zit ik nog even achteraan. Goejoen. We hadden alweer een provinciale listloeker aan tafel. Door de stedenverkiezings van Waardje 18 maart. Alle dagen een listloeker hier. Voor een goed peteer hoe de partij, de plan van die partij, maar bename ik hoe die listloeker zelfs live op de radio. En vaar dat wel, ik live te zien op uw internetstuurder, omlooplive.nl. Dus net te benauwd, we praten net al innig. Dus zal ik muziek jaren, muziek daar de gast wat mee had. En die gast, jong in jong praters, is van de PVV de listloeker Max Adema. Welkom Adema. Ja, goeiedag. 18 maart, verkiezings voor de Provinciale Steden. Of is het eigenlijk de verkiezing voor de Eerste Kamer? Nou ja, het is natuurlijk in eerste instantie verkiezingen van de Provinciale Steden. Alleen nog iedereen weet wel, nou ja, eigenlijk weet net iedereen dat goed, denk ik. Maar de meesten moeten wel beseffen dat het ook invloed had in Den Haag. Want de meesten die het kiezen worden in de Provinciale Steden, die moeten hun stem uiteindelijk uitbrengen op kandidaten van de Eerste Kamer. Dus het had wel degelijk invloed. Want de burger nog eens een keer uitrekken niveau met het kabinet, dan maakt ze nodig naar de stembus. Vind je het een goed systeem dat de Eerste Kamer kiezen wordt via de Provinciale Steden? Ja, het is nog een keer zei in uw bestel verstlijn. En, Ja, maar vind je het een goed systeem? Het is een verstlijn, dat weet Ja, ik, maar vind je het goed? Nou, misschien weet wij willen eigenlijk wel helemaal van de Eerste Kamer af. En zat je weten van de PVV. Maar zolang het er nog is, zullen we dit systeem vermoedelijk wel ha. Er is ook een grondwetwijziging voor nodig om het te veroordelen. Maar ja, de mensen hadden dus net in de gaten wat het belang kan van deze verkiezingen. En, Waarom wil je hem wel van de Eerste Kamer af trouwens? nou, wij vinden dat het in de Tweede Kamer zou wel voldoende is. Ja, want de Eerste Kamer had eigenlijk als doel om te controleren als de Tweede Kamer het wel goed in had. Ja, het is erg op een groenwet en oren Precies, regelingen. het is vroeger zo'n regelen. Hè? Het is de Kamer van de reflectie, zeggen ze dan wel. Maar ik mag er wel aannemen dat in de Tweede Kamer mensen zitten met een gezond verstand die de dingen ik zou wel doen. Dus dat het dan jou leidt, dan hoefde dat kiezen voor de Eerste Kamer, hoefde net. Nou, als dat het systeem nog is, dan mag het natuurlijk wel. Ja, dat hoort... omdat hij er nog is, maar om jou hier... Nou ben de verkiezing voor de Provinciale Steden krijgt vanwege die Eerste Kamer voor de PVV heel belangrijk. Ja, zeker. Want wij jaren Wilders, en dat is toch de grote roerganger van je partij uiteindelijk, mag ik het zo zeggen? Nou, ik vind roerganger wat een verkeerd woord, maar Ja? je mij wel zeggen dat het dus een leider is. Ja. Politiek leider, want die hamert er ik op, en dat doe je ook vooral. Ja. Van als je wilde dat er wat veroordeeld in Den Haag. En wij denken maar dat is verkiezing zoals jou wat gaan. Dus, en de provincie. Natuurlijk in deze verkiezingen ik hoe de provincie en daarom zit ik, want we hadden door de provinciale politiek neem ik aan. En, maar de meesten moeten wel goed beseffen dat wanneer ze verhoringen willen in Den Haag, dan is het nog een kans om hun stem te laten. Hoe is het met de PVV in Friesland? Wel goed. Ja, hartstikke goed denk ik. Nou ja, als we even naar de actualiteit zorgen. Er zijn verschillende kandidaten van je onheus bejegenen, Kwartlien. Ik voel me dan wel zwaar met je, of net? Nou ja, die zwaar binnen natuurlijk wel. Jouw doelen natuurlijk op het incident of de incidenten die het oude weekend platform had. Ja. Neem ik aan. En ja, dat zijn hele vervelende incidenten. Het trekt het kant nog wel natuurlijk dat mensen op deze manier aan het werk gaan. Wij vinden dat het democratisch is dat je met mensen een meningsverschil hebt. Dan moet je dat volgens mij met woorden moet je dat bestrijden. En net met in het hals van de nacht met spuitbussen persoonlijke dingen onder kalkje. En er wie ik nog een gebouwtje van de Sjerkie weer eronder kalken. Dat weer een aangrenzend gebouwtje. Nou, dat denk ik dat het kan nog wel. Dat mij helemaal net wel. Ja. Dat vind ik. Maar toen ik vreeg van hoe gaat het met de PVV, dat zijn je goed. Ik denk van nou ja, als ik zo belaagd word en ik zie toch dat het goed gaat, waar komt dat optimisme nou, dan? Ik bedoel het meer dat optimisme komt volle meer wij uit het gevoel wat wij hadden dat een heel groot deel van het volk u steunt en dat het langzaamaan naar uw stak komt. Dat bedoel ik dus meer dat het goed gaat met de PVV. Ja. Nou ja, ik ken ik net nogal vragen, gaat het goed met de PVV in Friesland? Dat je zo naar de Aron Fjouwerier. Je kan met Fjouwerier met Fjouwer zitten in en je bent alleen een hoelbleun. Waar is de rest bedaren? De rest is onderwijs uitstapt. Nou ja, zat je wel weten, wij hadden het meesten zich aanmelden bij de PVV en iedereen kent het in principe dwaan. Dan hebben wij met die mensen een indringend gesprek en dan gaat het ook over de standpunten van de PVV. Nou, en volgens mij weet iedereen wel wat de standpunten van de PVV binnen. Dus dat mensen zich daaraan verbinden willen en die willen kandidaat worden, dan weet ik wat de koers is. En volgens mij is onze koers altijd heel consistent was en altijd hetzelfde. Dus als mensen dan onderwijs uitstappen, ja, dat zijn dan volgens mij meer hoe die mensen dan hoe de PVV.
zei het ik wat hoe jo wie een listloeker. Jo wie net fractievoorzitter, maar wel listloeker. Ja. Jo had de kikkers net in de kroren horen kent. Nou, ik weet geen fractievoorzitter. Hè. Die moet in principe de kikkers in de kroren houden, volgens mij. Maar ja, jo wie een doef listloeker, dat ben je nowhere. Ja. Dus jo bent de constante factor, zo'n je ze kennen. Ja. Het is jo net slagen om die partij, de Frieske Vertjentwurgers, bij hen te horen. Nou, Zou je dat als een persoonlijke nederlaag? Nee, ik zou het net als een persoonlijke nederlaag. Want die mensen die keuze meidje, dan meidje ze die keuze. En ik vind het dan wel heel jammer dat ze dan ik net de zetel weer waarom jou. Want dat zou dan volgens mij ik matte. Als je het ergens net mee eens binnen, of je wil in het langer, of je wordt ziek, of je hebt geen tijd meer of zo, dan ken dat. Maar dan vind ik wel dat je de zetel gewoon weer waarom jou matte. Dan kan de partij gewoon terug in. Maar ben je trouwens net voor een duidelijk fractievoorzitter worden? Dat leidt toch wel van de hand? Nou, dat leidt net zo van de hand, ja, want we hadden toen een aantal mensen die wat volle meer ervaring hadden dan ik. Ik begon toen krijg met de politiek en ik ben toen wel lijsttrekker van Jan. Op zich een hele mooie tijd en een hele mooie rol. Maar toen we met jou zitten hier, toen hebben we het er zo gaan en toen hebben we de keuze maken om het in een waan te letten die wat meer politieke ervaring hier zeker. Ja, en dan ben ik ook wel zo bescheiden dat ik zeg van nou, dan doe ik wel even een stapje naar de zitlijnen toe. Ja, dat wie net zijn gelukkig gegrepen. In die zin dat de jongen die er toen waren is, ik al vrij gauw weer uitstapt is en voor hemzelf begon. Jelle Hiemstra. Doch nou weer mij onder de naam Friese Koers. Toen ging je hem in Lietsersverband terug. Otto van der Gaalien, fractievoorzitter. Betoefd steertellid, overigens van een orenpartij, maar dat lid we even moeten beschouwen. Die ben vervolgens, daar ben weer 12 van, mij Buisman en van der Gaalien. Die ben uitstapt naar het incident minder van Wilders. Ja. In die periode, doe ik even twijfelen. Nee, ik heb geen enkele twijfel aan. Want je gaat net voor het bekendmaken van ik ging gewoon terug. Nee. Je had ik iets van betenktijd of zei. Ja, nou die betenktijd, dat weer net. Ik heb geen enkele twijfel aan. Ja, dat weer net zozeer betenktijd. Het weer meer om ik met die oren bij de mannen nog te praten van weet je hem nou wel zeker wat je hem doet. Want ik was natuurlijk ook graag behouden van deze fractie. Alleen daar zit dus nog een weekend tussen. En toen had ik de manjes kwam ik tot de conclusie dat zij dus toch opstappen woon. En dat toen ik al aankondigde in. Maar ik kies zelf geen enkele twijfel. Ik ben gekozen voor 4 hier. En ik ben gekozen door de kiezers. Een volle Abel Lenzer stadion vol zit ik wel eens 24.000 mensen ongeveer. En ik hier geen enkele twijfel. Want er waren net volle nice zijn. Dus ik ben gewoon trokken. Ja. Die 24.000 mensen, dat hele stadion vol. Had hij inderdaad Fjouwerien op Max Adema gestemd? Of hing die eigenlijk misschien in het stemhokje zocht om de namen van Geert Wilders en die vonden ze net, toen hadden ze maar een oor van de PVV. Nou ja, de naam van Wilders zit natuurlijk net op uw provinciale stemlijst. En mijn naam wel. En ik stond er vallen bovenaan. Dus ja, dan is het vrij logisch dat ze op mij stemmen. Maar natuurlijk ik op de Partij voor de Vrijheid. Ja. Maar dan in die zin hij wel profijt van het feit dat Wilders een grote aanhang had. Hij er ik wel eens last van Wilders. Ik bedoel, je bent onderwijs meesken verlend die opstaat binnen om uitspraken van Wilders. Ja, maar nogmaals, dat zijt meer door die meesken dan denk ik dan door uw partijkoers. Uw partijkoers is helder al jarenlang. En volgens mij zijt dat volle meer door die meesken. Ja, maar je weet ik wel, het is de toon die de muziek maakt. Je kan dingen vinden en dat op een bepaalde manier verwudgen. En dat kan je op een rustige wijze doen. En je kan dat ik een beetje, nou ja, prikkeljend doen. Laat ik het samen eens omschreeuwen. Ja, nou, je kent mij wel. Ik doe het over het algemeen wat op een rustige manier. En, nou, maar dan kan je me juist indenken dat je er last van had. Ja, ieder vogeltje zingt zoals het gebekt is, denk ik. En Wilders doet het op zijn manier. En ik doe het op mijn manier. En volgens mij bedoelt het ik zo. Ja. Ik zeg je verkiezingsposters. Daar valt het meest in op het woord meer. Nou, dat moet een humoristische vingerwijzing wezen. Nee, dat minder. Dat ken het hoor. Nou, ja. Of is het zelfs een aanrekening? Dat je van nee. Wij zijn net van minder, maar wij zijn van meer. Het is absoluut net een aanrekening. Ja, dat is humor. Ja, humor maakt natuurlijk een beetje in de politiek. Dat jet erbij. We hadden in de stad niet altijd heel veel humor tussen de serieuze dingen terug. Maar meer PVV, dat is wat wij graag willen. Ja, maar dus het is heel realistisch eigenlijk. Dat wordt meer er zo prominent op zit. Dat had wat te krijgen met die hele discussie om minder. Dat ken het hoor. Nee, dat is net zo. Wij, nee. Hoef ik dat net al Johan? Wat jullie, nee, wij willen meer PVV. Nou ja, dan hartstikke bedankt. Ja. Wij praten over de PVV. En gewoon mensen denken dat PVV'ers een soort paria's binnen. Die altijd om hun heen zitten, maar altijd misschien ik belagers binnen die het net loert op uitkomen kennen voor werd ze vastien. Is dat zo? Nou, ik zorg net altijd om je heen. Ik ben net paranoia of zo, maar dat is natuurlijk net zo.
Wij proberen op een hele fatsoenlijke manier politiek te bedrijven. En volgens mij hebben wij dat de laatste 4 jaar hier in de stad en ik altijd dienen. En nee, dat zei ik wel meer door die mensen dan door rust, denk ik. Nee. Maar ik had net het idee dat je hem in de steden, bijvoorbeeld in de taalgebruik, heel bot oorzetten. Tjen, mensen die het ergens oor zo denken. Nee. Wij zeggen ons mening en wij zeggen wat wij denken. En wij komen daar helder en duidelijk vooruit. Maar dat hoeft net altijd mijn protestantverheffing of zo. Maar je bent milder als dat de fractie in de Tweede Kamer is van de PVV? Nou, in deze standpunt net, denk ik. Maar zoals ik al zei, ieder vogeltje die jongt dat het gebekt is. En nou ja, ik doe het op mijn manier. Irriteer je wel eens onderwijzen waarop het ze dat in de Tweede Kamer doen? Nou, je moet zeggen, in Friesland ben we natuurlijk al wat gematigder. En ik in uw Staalgebroek en in het Haagse en in het westen van het land. Daar ben mensen vaak wat feller en daar ben mensen vaak wat oors. Dus het gaat er toch wat oors om te. Ja, maar door wie de vraag had je daar wel zo'n irriteerd? Nee, ik irriteer me daar niet aan. Dat is gewoon de binnenregels van het spel, denk ik. Ja? Dus als de discussies wat mij een fellere toon hier in de provincie, hoe ze viert worden, dan zul je ook daar ook in meegaan. Nou, dan ga je net goed opletten, want dat doe ik zeker wel. Als ik denk dat ik daar ergens wat van zeggen moet, dan spring ik op uit het bankje en dan ren ik naar voren. En soms dan zult de voorzitter me wel eens over de hollen, maar dan zeg ik me wat zeker. Ja, maar ik bedoel, ik zag jou net zo gauw een woord betekenen als kop voor de tax of zo. Ik denk, daar is deze man te fatsoenlijk, te netjes voor. Dat zullen net zo gauw waan. Nou, dat is buur ik nou net aan de water kwam, dus dan hoef ik dat weet ik helemaal niet te doen. Nee, maar bij wie is het van voorbeeld? Want je zei van, je gaat dat goed opletten, want ik wel eens vol. Ja, dat begreep ik wel. Ja. Maar je kan ik vol wezen en dat op een fatsoenlijke manier verwudgen. Nou, ik ben soms ook wel vol en ik probeer dat altijd op een fatsoenlijke en respectvolle manier te verwudgen. Muziek is een wezenlijk onderdeel in dit programma. Je had een listje geestald van, ik mij wel zeggen, hele bijzondere, nieuwsgierige muziek die de moeite van het beharkje meer als würdig is. Als eerste staat daarop Queen, Radio Gaga. Een titel die trouwens ik al neemt waar in het gesprek zat dat zijn weerslag hier van de morgen in de oude kranten. Waarom spreekt je dit nummers van? Ja, dat had een beetje te maken met mijn jeugdsentiment. Ik ben natuurlijk 52, dus in de tijd dat Queen populair was en Freddie Mercury er nog wie ik een grote fan van Queen. En in de huidige tijd is het zo dat er ik al van die tribute bands binnen, dus daar ben ik wel eens heen. Dat vind ik hartstikke mooi. In Oertrum bijvoorbeeld is het al 2 keer West. En ja, geweldig mooi. En dan steen je daar tussen die biersmieters? Dan steen ik gewoon, nou, ik probeer wel net tussen die biersmieters te staan, maar een beetje aan de kant en dan volg ik dat en dan vind ik dat hartstikke mooi. Van A tot Z wil ik dat graag, mijn maatje. En nou ja, Radio Gaga, dat is natuurlijk een beetje een brechtje naar het radioprogramma waar we nou in zitten. Nou, prachtig. Een eerbetoon. Ja. Queen. You made them cry. You made us feel.
Muziek van Queen, wie dat Radio Gaga. We draaien het op. Muziek van De Ghost van Joert. En meesten die de televisie erbij ongaan. Uw internetstuurder omroeplive.nl. Die ken in beeld zien Max Aardema. Hij is listloeker van de PVV voor de Steerteverkiezings. 18 maart is het Safir. Dan mij wel je te stemmen. En er kan stemd worden op de PVV. En of dat een goed idee is of net, kan je misschien Joert wel een beeld van krijgen. Alle partijen binnen uitnodigen en komen de komende weken ik voorbij. Van Safir dat ze je net al west. Maar hij trouwens een paar conculega's van jou als jongen de oude dagen. Toen zie je de gast weer. Ja, ik had een paar collega's gehad. Ja. Ik nog wat opmerkelijks jongen of jet of wie het voor jou al wel bekend? Ja, het wie voor mij al wel bekend. Ja. Het Ik is zou ze natuurlijk alle weken. Hè? Ja, maar dan gaat het wel uit politiek en je gaat het ook wel over oren dingen. Ja. Zagen wij bijvoorbeeld dat Retse van der Honing van Green Links drummer is in een bluesbandje. Ja, dat wist ik nog net. Nou, dit soort verrassingen, hij die ik nog? Muzikaal, jongen, bijvoorbeeld? Nou, muzikaal zo net. Ik ben muzikaal altijd heel wat aan stemming onderhevig. Het is maar kijk waar ik mee bezig ben. Als ik in de auto zit en ik met een huurleen rieden, dan heb ik soms wat orenmuziek dan dat ik bijvoorbeeld op een feestje ben of zo. Het is toch wat onderhevig aan mijn stemming. Ja, maak je zelf muziek of net? Ik word ook het koor, maar nee, daar ben ik net echt handig in. Nee, nou ja, ik word ook het koor. Ik bedoel, dat kan een ambitie wezen. Ja, ik had wel eens bezocht mijn trekzak en ik had wel eens bezocht mijn keyboardje, maar op een gegeven moment dan druk ik het zo'n skief in en dan speelt het ding vanzelf. Dan ben ik, nee, dat is net aan mij besteed. Nee, dan kan je een cd opzetten en dat je het nog meer vanzelf. Ja, precies. Ja. Nou, we jij dadelijk nog wel meer van jouw persoonlijke muzikale vakker, maar ik wil ook nog wel even waarom met jou Bennetiet. Waar ben je opgegroeid? Nou, ik ben in 63 geboren. Dat weer toen in een strenge wintertoeter en hier Paping de Elfstedentocht won had. En ik ben geboren in Drachten. En ik ben opgegroeid in Zusterveen. En zo'n beetje op mijn 18e jongetje, daar ben ik... nadat ik de scholen die ben ik naar de Marechaussee gegaan. Ja, nog even naar die jeugd. Nou, naar die jeugd. Wat voor soort huishouding? Wat dien hij? Ik kom uit een ondernemersgezin. Mijn huid weer fietsmaker. Die hier een fietsenzaak en die verkocht bromfietsen en fietsen. En Hinjo, voelt hij nog van, dat wil ik net? Nee, ik had hem natuurlijk zat ben dat vroeger moesten wel helpen alle dagen de bromfietsen en de fietsen en boeten rijden en zei, je kende dat al wel. Ja. Maar, ja, de tijd ben natuurlijk wat verloren, hè, want mijn pa weer ik fietsmaker en in die tijd dan hier in alle fietsmakerij je draaien naar je fietsen in de winkel hier en dan zit weer op mij 2000 fietsen. En ja, dat. Maar hij is serieus overwogen om de zaak oer te nemen? Nee. Want jou zeggen wat dat budget in de Nou ja, dat is het werk in en je moet maar afwachten, aan het eind van de maand genoeg goed houden. En dat zorg ik nooit nog steeds. Ondernemers moeten nog steeds het werken. En wij willen graag dat die ondernemers dat klimaat een beetje beter wordt. Hè? En wat minder regels en wat minder de lasten wat naar beneden. Zodat die mensen wel eens een beetje lucht krijgen. Dat vinden we belangrijk. Ja. Oké, ondernemer, dat woon je net worden. Ik jij dat wordt Marechaussee al. Hier politie of uniform beroep, voort al een soort onttrekkingskracht op jou? Nou, dat vond ik altijd wel mooi. Politie hier ik ook wel, dat ben ik inmiddels ook weer aan, maar ik ben begonnen bij de Marechaussee. Maar komt het omdat je eigenlijk een man van orde en recht binnen? Een beetje streng, zeg maar? Nou, streng weet ik net, ja. Maar orde en recht vind ik wel heel belangrijk. En dat vinden we bij de PVV natuurlijk. Ik ben wel in. Ik mij wel graag een beetje in zou denken dat... ik vond het altijd wel heel interessant. Marechaussee wie natuurlijk...
in Friesland net zo bot aanwezig, maar in het westen van het land wel en op Schiphol en zo. Dus ja, dat ging voor mij een wereld diepen. Ik vond het hartstikke mooi. Ja, wel prachtig uniform, hè, met die grote dingen en zo. Ja, dat weet toen in die tijd nog zo. Ja, Ja. Sint-Wurg is het alweer binnen het wat meer, wat makkelijker kleren. Maar nou, ik had een periode in Amsterdam om hoesmannen, zoals ik dan wel eens. En in een roerige jaren 80 met de krakers en anarchisten en de zeediek problematiek en zo. Daar had ik midden in stond. En ja, dat weer wel van een jongen uit Friesland weer dat wel een hele boeiende tijd. En hoe vond je dat om daar te werken? Vond je het lekker dat je er zo dan op loslaan kon? Nee, natuurlijk niet. Want er zit net in op de wachtje volgens mij. Maar, Nou ja, als je altijd aan het oefenen bent voor omstandigheden die je in de praktijk haast nooit zien komen, dan is het natuurlijk, kan ik me indenken, mooi dat als je tickets in de praktijk weer met je kent. Ja, we zijn natuurlijk als politie ben we een instrument voor onze overheid. En we moeten dus gewoon die dingen doen die de overheid u opleidt. En de kan soms wel eens bij jaren dat je soms inknippen, maar dat is zo. Ja. En dat ga ik wel in. Dat hebben we daar toen in Amsterdam zeker niet, ja. Wie dat misschien ik wel de start van jou dat je dacht van we moeten wel scherpe, heldere afspraken met je en zwaar je dat meesten haar ik on die afspraken houden, want anders wordt het anarchie, chaos. Nou ja, je weet wel dat het sterkste wapen van de politie dat is vooral de moelen en proberen dat pratend op te lossen. Dat mag trouwens in de politiek ook altijd, vind ik. Maar ja, er komen momenten dan mag ik eens een keer erop pakken waren. En nou ja, dat vind ik dat we dat vanuit de PVV ook altijd zeggen. En ja, dat past dus ook wel een beetje bij me. Ja. Je had al zei van ik ben bij de politie te Lornekaam en we kennen in het paspoort zat het van de morgen jouw trek drugs die ik heb dat ik waarom lezen hoe het dan krijg. Ik werk bij de politie Noord-Nederland en ben adviseur luchtvaartcentrum Drachten. Nou eerst maar even je zei maar hebben we ook eigenlijk net een volle meer hoe zitten. Had dat toch een meidje mij dat wat gevoelig leidt jonken Joral als politicus? Nou, je moet dat soort dingen toch een beetje gescheiden houden, vind ik. Ik heb mijn werk en in de politiek, dat doe ik dan één dag in de week, zeg maar. En ik vind dat je dat soort dingen net op botronnen helemaal maakt. Dus ik hoef je er net vol om je werk praten. Nee, maar in de politiek weten ze dat je politieman bent. Ja. En bij de politie weten ze dat je voor de PVV investeert. En zit. Ja, Dus dat is dan niet. hoor je toch ik net zo geheimzinnig. Nee, maar ik wilde ik net geheimzinnig doen. Maar op zich gaat het natuurlijk net zo volle mijn wat een beetje. Maar ben je rechercheur of patrouilleer je op het dik? Wat? Ik ben coördinator van een groepje hardwerkende politiemensen die zich voornamelijk bezighouden met veel voorkomende criminaliteit. Dus wij onderzoeken inbraken, diefstallen, mishandelingen, fraude, dat soort dingen. En nou, dat gaat hartstikke mooi. We hadden de laatste weken dat Friesland heel veilig is en dat we hier heel veilig vielen. Komt dat door jou? Nou, ik wil mezelf net op de jas slaan dat het nou door mij komt, maar wel toch, als ik om heen bij de politie, dan ben het allereerst zeer gemotiveerde mensen en mensen die het graag hun best willen voor de burger. En ja, we lezen bijvoorbeeld ik dat de aanrijdtijden soms net heller worden, dus ja, ik match me daar wel eens wat zwaar genoeg. De aanrijdtijd, dat budget, hoe langer er wordt voordat je hem op een plak binnen dat je hem bezig maakt. Ja. Nou ja, dat valt in de grote steden misschien wel een beetje taal, omdat de politie dan dichtbij zit. Maar ja, in de Lidse dorpjes, in de vreemde en in het platteland, dan jouwt het wel eens zwaar. Maar ik had over het zorgen dat onze leiding daar zeker wordt aan de waan gaat. Ik zeg, adviseur luchtvaartcentrum Drachten. Nou, adviseur is wat een groot woord, ja. Maar, ja, ik had net betocht, ik lees het voor. Ja, precies. Maar het is zo dat in Drachten een heel mooi vliegveld leidt. En er wordt vooral door de recreatieve luchtvaart wordt daar gebruik van maken. Maar ja, het kost de gemeente natuurlijk geld. En de gemeente had nou zijn van wij willen dat wel privatiseren. Althans, we willen erom nadenken hoe dat kan. En te gerden mij er binnen een aantal ondernemers rondom vliegveld Drachten. En die haar zijn van ja, hoe maken we dit nou aanpakken? Dus wij willen nou beschermen. En daarmee dan ik in mij praten, dat is dan meer rol, maar ze nemen het mijn groot adviseur, maar ik mij gewoon over mij praten. En wij willen nog zien dat we dat toch wat commerciëler aanpakken kennen. Want we denken dat het best wel kan. Een vliegveld in zo'n mooi geografisch lijngebied. Denken wij dat er best wel volle meer uit te halen is. Door de bedrijven heen te loeken en door het bijvoorbeeld om te draaien en te koppelen aan het industrieterrein wat er nou al leidt. Dat kan natuurlijk een geweldig mooi centrum daar alleen worden. En het feit dat jou erbij belutsen binnen, komt het omdat je zelf vliegen of er een soort passie voor haar? Of? Ja, ik had er wel een passie voor, ja. Waar utert hem dat nog meer in dan? Had je een brevet, mij je vliegen? Of? Ja, ik mij inderdaad vliegen. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Ja, maar ik zelf in een Cessna of zo
Dat hoeft net in het Cessna. Nee. Ik doe het wat op een eenvoudigere manier. Ik ga een motorkop rijden en dan een parachute boven de holle. Dat nemen ze paramotorvlinnen. En dat is hartstikke mooi. Lekker vrij in de lucht omvlinnen. En dat, maar je dat dan van een berghelling aan of ken dat hier in Friesland ik wel? Het is vroeger begonnen in de bergen. Alleen nog, we hebben geen bergen in Friesland. Dus je kunt op twee manieren oplossen. Of met een lier de lucht in lutsen worden. Of met een motorkop rijden. Ik doe het dan het laatst. Oh, wat een leuke hobby. Wat gebeurt er mij op het moment dat je vrij daar in de lucht zweven? Nou, dat is een heerlijk gevoel. Ik had een motorrijden, dat is echt hartstikke mooi. Maar ja, dat is dan tweedimensionaal, zat ze dat nemen. En vliegen, dat is driedimensionaal. Dan kijk ik nog omhoog naar beneden. Dus het is een geweldig mooi vrij gevoel. Je kan er net dichter bij een vogel komen dan op deze manier. Nee, eigenlijk ben je een vogel. Ja. Wat me ik opvoel in het paspoort, zat het in de krantenstier. Je hoort van modeltrein. Dat vind ik zo schattig. Ja. Volwoekse meisken die het met treintjes badje. Nou, er zijn meer politici die dat hebben. Ja. Dat had misschien een beetje te maken met het feit dat je natuurlijk in de politiek vaak in een hele hectische wereld zit. En als je met modeltreinen bezig bent, dat doe ik trouwens al van mijn jongens hier en doe ik dat al. Dan kun je even rondloeken en dan kun je even nadenken over de dingen die door de holle spelen. Maar ondertussen best wel dat niet verliezen en zo. En dat is gewoon een hele mooie ontspanning. En bouw je daar dan ik zelf de stations in de bergen en dan zaal je bij Ja. en plakken van die BM'tjes erop. Ja, ik vind het schattig, echt. Ja, nou kom eens een keer dat succes en dan krijg je het maar er ben een heel soort, ik doe er misschien wat flauw, maar men inderdaad een heel soort volwoekse man benamen die dat prachtig vinden. Hè? Ja, het is een hele... Commissaris Nijpels is een bekend voorbeeld voor zelfs, maar er zijn er volle meer. Ja. Ik ga wel eens bij de hobbyvereniging West en geweldig hier in Ljouwert wat die daar al staan hebben. Ja, er binnen in Ljouwert en ik in Drachten binnen verenigingen die zich daarmee bezighouden. En dat jouwt een hele de meesten jouwt heel veel ontspanning. Muziek jouwt ik ontspanning, hoe ik als Brechtje dan nog maar roepen, want we willen eigenlijk het zo volle mogelijk de muziek ik draai die je onjoen ha. Coldplay. Nou, dat is hippe muziek zoek ze. Ja, dat is een beetje iets Queen. Dat is natuurlijk wat jeugdsentiment. En Coldplay, dat is, ik maak ook graag een beetje een stevig dreuntje. En dit is wel een mooi plaatsje, dacht ik. The Hardest Way.
De hardest part muziek van Coldplay. We draaien het omdat Max Adema dat graag wil. Hij is jong te gast in het programma Jongpraters. En dat is hij omdat hij listloeker is voor de PVV. Voor de steerteverkiezings van 18 maart. Aardige muziek, de hardest part. Dus dat gaat over het moeilijkste onderdeel. Het zwaarste probleem, zo'n je haast ze kennen. Je kan nevens mij wel zeggen dat voor de steerten in de oude periode de Wienmoen West had. Ja, dat klopt. Geldt dat ik Denk, van jou? nou, Dat is een holle dossier? Het is wel een van de dossiers waar wij bovenop zitten. Want Satjo Wiete vielen we niks van wienenergie. Want Wienmoen die draaien net op wien, maar die draaien vooral op subsidie. Ah, dat is een quote van Wilders. Nou, misschien had ik hem zelf ook op betocht. Maar in ieder geval vinden we dat. En bovendien ontsieren die het landschap enorm. Wij hadden echt goelende mensen aan de telefoon kregen. En mensen die zijn van ja, maar we kennen toch net zo'n monen achter in de tuin ha. En wat denken de mensen wel net hoeveel het is hoesminder wurgen. Nou, wij binnen dat de spoor op zien. Maar misschien wel eens enthousiaste mensen aan de telefoon gaan die in het dorp waar je wet zijn dwarpmoenen gaan wet. Hoe griezelig wie is mij dat ding binnen? Ja, dan gaat het vaak om lidse moties, maar we praten nu natuurlijk wel om megamonen. Hè? Dat zijn monen die het oorlijk is grut binnen als de Achmea-toer in Leeuwarden. Ja, daar ben je hem maar die dwarsmoen ben je voor? Nee, daar ben ik net voor. Oh. Wij binnen helemaal niet voor die wienenergie, want we denken dat er wel orenvormen binnen zoals. Maar het dwarp dat nog wel. En die had ik geen probleem mee. Waarom zie je hem dat dan keren? Wij hadden nog de discussie, die gaat nog vooral over die grote wienmonenparken die ze normaal is. Ja, maar die wil je hem net. Maar die lietse moen, en zijn dwarp wel dat zelf. Maar je hem dan als PVV zitten, maar omdat wij het net willen, maar je hem net ha? Ik had niks in op een boer die een lidsmoontje achter zijn huis had, maar wij hadden de discussie voerd over die grote wienparken, die 430 megawatt zat je wel weten. En daar ben we poer op zien, want als ze die nou in die zomaar zetten over het land of langs de Ouderdijk, wij willen het helemaal net. Ja, je bent Don Quixote, want ze komen er al. Nou, dat is nog maar te zeggen, want wanneer wij u zien Den Haag er nog eens een keer goed in verzetten, en dat zo bijvoorbeeld in de Eerste Kamer kennen, dan zullen wij toch nog wel kansen om dit te keren. Tijd te keren. Ja, maar er is al over afspraken over hoeveel megawatt dat er in een bepaald hier komen mag. Altijd net via A, dan mag het via B. Heb je een alternatief? Want die wienmonden net komen werd die alternatieve skinnen-energie dan wij komen met? Nou, er zijn natuurlijk wel wat alternatieven. Hè. Je kan het denken aan zinnenergie. Ik wil een beetje te denken aan de veilige thoriumcentrales. Thorium is een hele, althans het wordt beweerd, veilige manier van het opwekken van energie. Thorium, ja, ik ben even een leekje. Hè. Ik ben nog wel kwijt. Nou ja, je kent dat op verschillende manieren doen met kernfusie. En je kent dat bijvoorbeeld ook met thorium doen. Dat had men in Pakistan en in andere landen had men daar al hele goede ervaringen mee. En ik in Noorwegen had ik wel begrepen. De kernfusie, dat had ik wel begrepen. Dat als we dat goed varen krijgen, dan ben we eruit. Dan is het probleem opgelost. Maar nou ja, dat zou bijvoorbeeld met thorium kennen. En het voordeel van thorium is dat het relatief veilig is. Dat het net tot een meltdown leiden kan. En als zo'n proces uit de hand rent, dan hou je alleen maar een compensator, had ik wel begrepen. Dus laten we dat vooral onderzoeken wat er de mogelijkheden van zijn. Ja, maar als er binnen termijn stinken dat er ooit een wienmoen steert, dat is nog maar een zeer vraag. Maar goed, dat hoeven wij nooit net op te lossen. Want ik wil nog even met jou associëren. Meestal die het programma vaker die weten hoe dat werkt. Ik ga 24 willekeurige begrippen, namen of wat en ik op een rietje zet. En de vraag is onder Gost om nadat er dat begrip jet had, dadelijk te reageren. Nou, zitten we maar los? Ja, je mij ook aangaan. Ik zal bezieken. iPad. Een machtig apparaat. Opzinten. Ja, die moet natuurlijk naar beneden of zelfs nog helemaal druut. Opstelten. Dat is ook een minister in Den Haag. Wetterskip. Daarvan vinden wij dat het ook wel bij de provincie kan. Het Po-nieuws. Po-nieuws, dat is soms heel nieuwsgierig. Hajo apotheker. Dat is een burgemeester. Sir Husterveen. Dat is het plak waar ik bij kom. En die had natuurlijk een geweldig altijd een Servento, of hoe heet dat, de wielerronde. Zowel in de zomer als in de winter. Hartstikke mooi. Wintersport. Daar heb ik net zo vol mee. Speklapkes. Die vind ik wel lekker. Boerka. Dat is minder. Rijksmuseum. Daar ben ik al eens west, maar ik moest heel lang wachten. Maar ik ben toch wel onder de indruk van die mooie schilderijen die er hangen. Damesvoetbal. Ik had meer op herenvoetbal. Oostludiek. Nou ja, dat is de ader van Friesland. Hè. Via die dik kunnen we naar Noord-Holland. Blokhuispoort. Ja, dan kreeg ik beelden van vroeger, van de gevangenis. Bibliotheek. Dat is een voorziening die het oeral blijven moet, want mensen moet altijd lezen blijven. Winkel leegstaan. Ja, dat is heel erg triest. Daar moet ik zeker wat aan doen. Duitse headers. Dat heb ik net zo vol mee. Wij hebben tackles. Zwemparadies.
Zwemparadies. In Drachten heb ik een zwemparadies. Ik ben er wel eens geweest. Peter R. de Vries. Dat is een journalist die soms ook hele nieuwsgierige programma's had. Rabobank. Een van de grootste banken van het land. Dwight Lodewegens. De trainer van Sportclub Heerenveen en voormalig Cambuur. Voormalig trainer van Cambuur. Bonnie en Clyde. Ja, dat is een gangsterduo. Hè? Die had net zijn beste namen. En ik zit dan altijd maar te denken aan de slachtoffers die ze maken hebben. Angela Merkel. Vrouw Merkel, denk ik dan aan. Wetsers. Laten we dat vooral terugzetten. Reclame. Reclame is nodig voor elke ondernemer. En het zit hem vaak in herhalingen. Nou, dit winnen ze. Alle 24. Dat get hurt. Op welke van die 24 word je nou wel wat meer zitten dan dat je zijn? Hè? Dan mag het lijstje er nog in bij gaan. Dus we dat er nog even bij. Damesvoetbal. Wordt er nog even nog aan. Ja, Nee, meer dat- met herenvoetbal. Maar dat- ben je wel een bezieker van sportwedstrijd? Ja, ik vind sport altijd hartstikke mooi. Ik maak het graag volgen op televisie. En dat gaat van darten tot tennis en voetbal. Darten? Ja, dat vind ik hartstikke mooi om naar te zien. Dat is soms hartstikke spannend. Maar in het stadion komen we net in. In het stadion? Nee, jawel, ik ben wel eens bij Gert Veenwest. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Ik had zelfs Johin, straks ook Geert Wilders. Ik had een keer een wedstrijd met hem maken, had ik hem uitnodigen. En toen had er in het Abelense stadion had er de wedstrijd Heerenveen en VVV jongen. Oh, Venlo, ja. Hartstikke mooi, Jan. Maar had het won, trouwens. Dat had Heerenveen toen gelukkig won. Sure. Ja. Dus uiteindelijk winnen je het van Wilders. Als de voetbal in aankomt wel, ja. Ja. Voor de rest net? Nee, ik kan er net in de schaduw van de man staan. Is het idool van jou, trouwens. Ja, dat klinkt zo nuver. Nee, hij is onze voorman. En zoals ik wij voeren hier in Friesland zijn eigen koers. En Wilders is Wilders en Max Hadema is Max Hadema. Ja, je ziet, wij voeren uw eigen koers. Is dat zo? Ken je Nee, helemaal nee, je ik bedoel- programma? Of maakt er eerst een handtekening van Geert Wilders onder voordat je hem een verkiezingsprogramma publiceren kent? Nee, dat is net zo. Daar hoeft helemaal geen handtekening van Wilders onder. Nee, ja, wij hadden hier in Friesland nu eigen programma's schrijven. Wij hadden dat met de kandidaten die en natuurlijk is het zo dat wij dat wel even channelen aan Den Haag. Want ik vind het wel logisch dat zij even hun luchtroes kunnen maken. Maar het is net zo dat zij nou zeggen van dit mij wel en dit mij net. En we willen de handtekeningen onderzetten. Ja. Dat is net zo. Zit er nog wat op het lijstje, weet je zelf nog op waarom komen we wel? Of pak ik nog wat, ja? Nou, je ziet hem op je mooi ding. Want Johin tackles begreep ik. Ja, precies. Ik ben wat lietsere hondjes dan Duitse headers. Ja, ik zou zitten van nou, de man van orde en recht. Die zorg ik jij mij een Duitse header op paard als mijn tackle. Ja, soms is het heel verbazingwekkend. Hè? Wat is het karakter van een tackeltje trouwens? Het zijn eigenwijze hondjes. En dat is toevallig dat Jody ha? Of? Nou, ik vind ze toevallig mooi. Ja, maar ik bedoel, het zei het niks dat Jody wat eigenwijs binnen of zo. Misschien ben ik ook wel een beetje eigenwijs. En daarom batsen ik wel eens met die tackles, want dan lust is het net. En waar wint dat dan? Ja, uiteindelijk win ik het wel. Ja. Sir hield ik even hoor. Het begon jou allerlei activiteiten die direct plakvinden. En zitten werd ik wijkom. Ik meen dat je van Drachten kwam. Ik ben geboren in Drachten, maar ik ben, toen ik jong was, ben ik vrij snel naar Zusterveen verhuisd. Omdat mijn huid daar een fietsenzaak hier. Dat weer daar. Dat is de koppeling. Ja. Kom je er nog vaak? Ja, ik kom er zeker nog vaak. Ja. Wat- Mijn ouders waren er nog en ik kom er natuurlijk met de wielerrondes kom ik daar ik. Maar het is gewoon als zoon van de fietsenman. Ja. Dan mag je naar de wielerronde. het kennis net oors en maar het is gewoon een heel mooi dorp. Wat is, want het is wat in een regio werd het mij de burgerlegenheid vaak nog dreger gaat het in de rest van Friesland. Ken je als provinciaal politicus ook sturen? Nou, we hadden natuurlijk wel invloed op. Want als je nou bijvoorbeeld zo naar de discussie over de skiering, hè, de dik die Zusterveen en ik ontsluiten met naar de A-Santa. Daar heb je natuurlijk als provincie wel degelijk invloed op. En ik ben dus ook al een paar keer bij op Jan West in Zusterveen werd meestal erover discussiëren. En het bleek wel dat ik het bijna enigste staatslid weer die daar kwam. Maar dat is ik des PVV's, hè, dat we naar de meestal tag in en dat we proberen de problematiek van de Gronau te vielen, hoe het meestal daarover denken. Maar die hoek is trouwens überhaupt wel aardig populair hè, bij de PVV. Als ik zorg naar werd je hem de meeste stemmen onthouden had. Dat is wat in die hoeken. Kalmersweg, Ruisterveen, Achtkarspelen. Ja, dat klopt. Ga je daar een verklaring voor? Nou, dat zijn mensen nu te wonen en ik denk dat die mensen zich wel tussenvielen bij de PVV. Ja, maar dat is net omdat ze jou persoonlijk kennen of zo. Nee, of dat ook net. vroeger, Nee. Nee, ze zijn daar wat
direct, ja. Direct en riochts. Ja, ik weet eigenlijk net kijk hoe ik het omschreeuw had. Wat voor type mees moet je wijzen dat je op een PVV stemmen? Nou, dat kan iedereen wijzen. Dat kan echt iedereen wijzen. Als ik zorg wat van mensen en dat ik zin kom. Ja, maar de linkse rakker zult net zo gauw waan om het wat te nemen. Nee, die net. Maar dus een beetje riochts? Nee, ik geloof dat het met realistische mensen wijzen die een beetje verder zorgen dan hun neus lang is. En dat is van alle gezenten. Dus wij komen alle handen mensen zien die het van de PVV binnen. We zijn weer aan de muziekgitaar van de Eagles. Leuk, hè? Ja, je ging aanvankelijk nog meer op de lijst, maar dan was er een muziekprogramma. We moeten toch ook nog wel wat te praten houden. Dus Marco Borsato mee Oud en Afgedankt, die hebben we skrost op jouw onwezen. En de Eagles is thema, One of These Nights. Waarom die? Nou, toevallig weer in de Eagles vorig jaar mijn concert in Ziggo Dome. En daar mocht ik heen. En dat weer een geweldig mooi concert. En is een beetje jeugdsentiment, denk ik. Mooi, hè? Ja. Daar is er al. Daar weer er al. Muziek van de Eagles op het muziek van Max Adema, listloeker van de PVV, jong te gast in het programma Jongpraters. Dat we traditiegetrouw afsluiten met een vraag over het thema dat Omroep Friesland zelf wat introduceerd had in oren die stedenverkiezing staan, namelijk de dromen van Friesland. Wij roepen de Friese bevolking op haar persoonlijke dromen naar ons op te sturen en te delen met ons, zodat we de mooiste daarvan uiteindelijk ik weer terug gaan kennen aan de dames en heren politici. Maar we vregen ik de meesten hier rond tafel naar haar persoonlijke droom van Friesland. En hoe zocht de droom of de dromen van Max Adema, hoe zocht die eruit? Nou, wij willen graag dat Friesland een mooie provincie bloedt, zoals dat nooit al is. Want ik vind nog steeds dat Friesland de mooiste provincie van Nederland is. En we gaan natuurlijk van een volle betere samenleving. Hè? Mensen die ziek zijn, fatsoenlijk geholpen worden. Werd oudere mensen, werd nog zwaarder is voor oudere mensen. Ik zorg dat die hele verzorgingsstaat langzaamaan een beetje
aan het afkalven is. En dat vind ik heel jammer. Ik vind dat we dus daar sterk van maken moeten. Een Friesland werd meestal nog veilig hoe strijd te kennen zonder dat ze beroofd worden, vind ik belangrijk. En een Friesland zonder Wiemon. Maar verschillende punten van jouw dream zijn punten die het net in Friesland regelen worden. Hè? Bijvoorbeeld hoe het met de zwaargeert, ik neem maar eens wat. Dat regelen we net in Friesland. Dat regelen we natuurlijk in Den Haag. Maar daar hebben wij als Friese politici, omdat we een lijntje met Den Haag, best wel invloed op. Ja, hoe leidt dat lijntje? Kan je dat eens uitlezen? Nou, in de Tweede Kamer worden natuurlijk ook wel eens vragen gesteld over dingen die het in Friesland of in Drenthe of in Gelderland spelen. En natuurlijk maken wij gebruik van het lijntje. En leidt dat aantoonbaar tot resultaat? Heb je daar voorbeelden van? Nou ja, soms wel, soms net. Dat hangt ook een beetje van het onderwerp af. Maar als je bijvoorbeeld door de Sionsberg gaat, dan binnen dat voorbeelden dat het uiteindelijk wel tot resultaat leidt. Ja, maar dan gaat dus de fractie in Den Haag van de Tweede Kamer, die gaat te rieden bij Jem van hoe zit dat correct? Ja, want ze zitten natuurlijk, Friesland, Den Haag is nogal een afstand. En ondanks de technische middelen is het dan taboe dat zij u bellen en dat ze zeggen van nou Max, doe ik daar eens even in. En vertel mij hoe dat zit. En dan probeer ik dat zo goed mogelijk te doen. Ja, dan kom je bij een adequaat verhaal. En dan zeggen ze daar in Den Haag. Die Max Adema, dat is een politiek talent. Die moet misschien op termijn maar naar de Tweede Kamer helpen. Of net? Dat let ik aan hun hoor. Als zij vinden dat dat zo is, dan jar ik dat vanzelf wel. En dan moet ik me dan maar berieden. Nou, maar dat pro je wel eens. Dat je wel lekker lezen bij de partijen. Misschien nog belangrijker, wel goed lezen bij Geert Wilders. Nou ja, misschien is dat ik wel samen. Maar nogmaals, als het moment daar is, dan maar we dan maar zien hoe het ervoor staat. Heb je de ambitie? Keuzes. Ja, ik had die ambities wel. Ik vind de politiek hartstikke interessant. En je kent wat betekent voor de samenleving. Dat wil ik graag voortzetten. Maar dat gebeurt daar waar het nodig is. Op dit moment is het in de provinciale steden. En dat is een hartstikke mooi plak. Ja, daar ben je de verkiezingen voor. In principe zit je hem dan weer in ieder wat. Maar het kan wel wezen dat hoe een jel hier het kabinet valt. En ik denk dat je hem dat nog graag wil. Ik. En daar heb ik gelijk aan, ja. Dan komen er ook weer verkiezingen voor de Tweede Kamer. Ja. Ken je het meidje om dan wel al kandidaat te wezen voor de Tweede Kamer als je nog maar krijtje in de steden waar zit als listloeker? Nou, we hadden een hele goede groep met kandidaten en die zullen het ik wel zonder me stellen kennen. Het antwoord is dus ja. Het antwoord zullen ja, wij ze kennen. Ja. Dus als er Uniel die Tweede Kamerverkiezingen binnen, dan kan je ook gewoon kandidaat wezen. En dat ambieer je eigenlijk ik. Nou ja, nogmaals, dat hangt net van mij al. Maar, nou nee, maar die persoonlijke ambitie hing het wel van jou al. Ja, dat klopt. Jo had de ambitie wel om naar de Tweede Kamer te gaan, voor de PVV. Ja. In de kans groot dat dat echt gebeurt? Want dat is dus even jouw persoonlijke dream. Dat weet ik net. Dat is maar krek hoe de situatie er naar voor zit. Hè? Want als je nog naar de landelijke peilingen zocht, die zijn hartstikke goed voor de PVV. En dan zou de kans wel aanwezig zijn. Ja. Je hebt hier in Fjouwer zitten. Je bent eindigen bij inzet in de steden. Mm-hmm. Hoeveel worden dat er? Nee, 18 maart? Ja, dat soort dingen voorspellen, dat is ongeveer hetzelfde als het waar. Dat is heel lastig. Je hebt wel een bepaalde inzet. Hè? Ja. Kan u als inzet wij willen handhaven. Ja. Wat wil je hem? Nou, wij willen zeker handhaven. Dus wij gaan nu van 3 Fjouwer zitten. Dat moet sowieso handhaven is Fjouwer. Dan wil je hem... Precies, dan zitten we op Fjouwer. Ja, dus je hem net met een winst gewoon Fjouwer. Dan ben je hem al tevreden. Kom op, een beetje. Nee, wij zijn nooit tevreden. Wij zijn nooit tevreden. Wij willen zo vol mogelijk zitten, Helje. Okay. En dus zo vol mogelijk meestal maar op je Maar dan stemmen. zet je net in op Fjouwer, dan zet je toch heger in? Ja, ik ken ik wel niet zetten op 8. Nou, doen we dat. Ja. Altijd, ik zei uitkomt het zin wel letters gaan. Nou, dan hebben we nog een keer een gesprekje en dan gaan we het nog een keer over. Max Adema, dank u wel. We beginnen eruit met muziek van de Stones.